is de kroon, dat is de kroon. Ja, kronkelaren. De klumpjes zitten op Stabroek. We zijn al vaker op bezoek geweest. Alleen nu hebben we dus weer de gelegenheid om weer gaan te vieren. Dat hebben we weer dit jaar Oostprinses Marie-Jeanne de Eerste. Niet lachen, op Münstergeland. Maar dat wordt leuk, hè, want de eerste receptie van haar wordt in Münstergeland. Dus dat wordt een lachenbroos. Natuurlijk komen we weer om de felicitaties over te brengen aan de prinses, aan de prinsen en aan de jubilaris. Oostprinses zou het natuurlijk fantastisch vinden om te beginnen met een collega, een prinses, om die de eerste orde te gaan overhandigen, of beter gezegd om te hangen. Kronkelaren brengt goed. Hey. Natuurlijk, Dien, ook voor dich de orde van de klumpjes, de Oostprinses. Kronkelaren brengt goed. Hey. Wieke Muniaski. Natuurlijk ook Nigel de Eerste. Ook doe Chris de orde van de klumpjes omgangen. Kronkelaren brengt goed. Hey. Ja, en natuurlijk lespas. 1 keer 11 jaar. Goed. Ook doe Chris de orde van de klumpjes omgangen, ja. Kronkelaren brengt goed. Goed. Ik wou het zeggen, wacht maar heel even, want gewoon intussen weet ze het wel, dat hebben we al vaker gezien. Als jubilaris hebben we als klumpjes altijd een extra grote showmaat als een klomp met een bloemstuk in. En dat geldt alleen maar voor jubilarissen. Dus, bij deze, Marie-Jeanne, overhandig rond de klompen. Gewoon hem oppassen. Kronkelaren, namens de klumpjes en Oostprinses Marie-Jeanne de Eerste wensen veel hier in het Gelense heel veel pas, plezier en een schoon seizoen. Ja, beste Ron, bedankt voor dit zo'n woord. Je gaat de receptie nog krijgen, hebben we begrepen, hè? Volgende week zondag. Dan zullen we zeker aanwezig zijn. En dan zijn voor ons en het drinken van degene. Hartstikke bedankt voor uw felicitaties en kom ons fijn feliciteren. Dankjewel voor uw komst. Dat is de kroon, dat is de kroon.